Ja, ik heb gehoord dat Werner vandaag op een adresje is waar alleen maar snelle auto's staan. Supercars noemen ze dat tegenwoordig. Maar wist u dat de supercars eigenlijk ontstonden in de jaren 70 en 80 de echte supercars. Tegenwoordig heet alles supercars. Alles wat meer dan 500 pk heeft, is al een supercar. Hou nou alsjeblieft op. Kijk. Dit is het begin van de supercars. De Countach en de Tomaso Pantera GTS. Dat zijn de twee auto's uit de jaren 80. En die zijn mooi. Vroeger waren ze ordinair en zeer gewaagd. En nu vindt iedereen het prachtig. Nico heeft een andere definitie van een supercar. Alles beslaat in dat ding. Even wachten. Waarom beslaat alles? Gewoon even je adem inhouden, Nico. Ja, gaat al beter. De Tomaso. Het klinkt een beetje Italiaans, maar het is Argentijns. Want Alejandro, zo heette hij, de Tomaso was de Argentijn. En die is het regime van Perón in de jaren 60 is hij ontvlucht naar Italië. En hij kwam terecht in het automekka in de buurt van Bologna, Modena, u kent het wel. De driehoek waar alle mooie auto's gemaakt werden. En hij begon een autofabriek. En dat deed hij redelijk succesvol. Kijk, de gewone Pantera die was veel smaller. Die had deze spoilers niet. Dus als je dacht dat je niet genoeg op kon vallen, kon je altijd nog de gewone Pantera kopen. Dus als je op wou vallen, en als je extra op wou vallen, kocht je de GTS. Met die zijskirts, dit, dat hebben ze van Lamborghini gehad. Hier heb je volgens mij een horecavergunning voor nodig, voor deze bar. Je kan lekker hangen, zo een biertje erbij, komt helemaal goed, hè? Hoezo opvallende auto. En dan die akelige brede banden, moet je eens kijken. Hoeveel inch is het eigenlijk? 345, 35, 15. Ja, dat soort banden zitten er ook onder die moderne supercars. Maar hier praten we over 1985. Moet je even kijken, wat een lap. Kijk, dat noemen we nou fijne, brede sloffen voor mensen die op grote voet leven. Ja, die zijn er ook. Deze auto's werden allemaal verkocht naar Amerika. Amerikanen waren er gek op. Waarom? Er lag een V8 in. Een 350 pk Cleveland Ford motor. Ja, en die Amerikanen die dachten, ja, die Ford motor gaat nooit kapot. Dat is een Italiaans design met een Ford motor. Kijk, dit schakelen, dit is een schakelpook, dit voorgevormde, dat hebben ze van Ferrari gehad. Dat begrijpt u wel. En dat voelt heel lekker, want het voelt heel stabiel van, je kunt namelijk niet verkeerd schakelen. Niet dat het ernstig zou zijn bij zo'n Ford motor en zo'n ZF-bak, maar bij een versnellingsbak bij Ferrari kan dat toch wat desastreuze problemen opleveren, denk ik. Maar bij zo'n ZF-bak, dit is namelijk een ZF-bak, Duitse bak, gaat die kapot. Deutsche Gründlichkeit. Ja, daar gaat inderdaad niets boven. Wat Nico zegt. Je kunt je toch niet voorstellen dat ze tegenwoordig in deze tijd die skutsen zo aan... Goedemiddag. Die skutsen zo aan zouden prutsen. Dag mevrouw. En dat ze die... Kom eens kijken. Dat ze hier gewoon plakletters voor gebruiken. Ja, dat kon in 1985. Toen kon je hier plakletters voor gebruiken. Dat kun je dan niet meer voorstellen. Kijk, als monteur moet je van goede huizen komen. Je moet nog een beetje lenig zijn ook nog. Maar als je daar de ontsteking moet van vernieuwen... dan moet je er helemaal onder doorkruipen. Dit kan eruit. Hij kan het nou niet demonstreren, het zit natuurlijk allemaal vastgeschroefd. En dan kun je met die motor. Dus als je precies moet verwisselen, kun je daar uittrekken. Weet je wat zo leuk van deze Italiaanse auto's is? Dat je heel veel dingen tegenkomt. Bijvoorbeeld dit hele kachelsysteem hier. Zit ook in een Maserati. Dit zit in Lancia's. En weet je wat dit voor is? Dat is leuk. Dan stop je hier, als het elektrische raam het niet meer zou doen, dan kun je hem hier handmatig bedienen. Haal je het dopje eraf en dan kun je hem opdraaien.
Dan maak je met een Duitse auto niet meer. Want die Duitsers zeggen gewoon, hoezo? Niet meer doet, het elektrische raam. Ons elektrische raam doet het altijd. Ja, nu we toch aan het rijden zijn. Ik ga even langs bij een bedrijf waar ouderwets handwerk verricht wordt. Ze restaureren auto's. Ze maken carrosserieën. Volgens mij zijn ze van huis uit koetsenbouwer of zo. Ik weet niet precies. Bestaat daar heel lang, vader op zoon. Ouderwets, Sallands bedrijf. Een echt ouderwets familiebedrijf met ouderwets ambacht. Ja, dat klinkt Nico als muziek in de oren. Jouw vader is ooit begonnen, hè? Nee, mijn opa al, in 1937, ja. Als wat? Als wagenmaker. Ja, wat is wagenmaken? Koetsen? Ja, boerenkarren. Boerenkarren? Boerenkarren, strontkarren en... En pa is begonnen met restauratie van auto's? Nee, pa die maakte veewagens en toen is hier de MKZ geweest. Net voor 2000. 2000 ben ik hier En begonnen. dan lagen natuurlijk de muizen dood voor de broodrommel. Ja, Er werd niks meer verdiend. Er werd niks verdiend en toen zei ik tegen mijn vader... volgens mij moeten we van onze hobby ons werk maken. Wij gaan auto's restaureren. Hij deed dat al wel tussendoor Echt een waar? beetje. Ja. En wanneer is dit neergezet? Dit zal van net na de oorlog zijn, 47, 48. Die ronde spanten die je ziet, mijn opa was dus wagenmaker, dus die kon wielen maken. En de wielen heeft hij, ja, eigenlijk de spant heeft hij 10 keer zo groot gemaakt als een wiel. Serieus? Was dat gewoon een insteek? Ja, dat was de insteek. Een wiel is sterk, dus een spant is ook sterk. Ja, wat moet je daar nou nog op zeggen? En wat ben je daar aan het maken? Wat is dat? American LeFrance, 10 liter, 4 cilinder. 10 liter 4 gewoon zeggen. Grote slag. Motor ook gereviseerd. Ja, ook. En dat is de carrosserie? Dat is de carrosserie. Chassis, carrosserie. De tank, 200 liter. Hij was nieuw niet gemaakt? zuinig. Ja, nieuw gemaakt. Helemaal van Messing. Kunstenaars hier, hoor. Nico is in het oosten bij vader en zoon Jansen. Echte carrosseriebouwers. En dit is het bureau van de chef? Nee, heeft opa gemaakt. Dat deed hij ook. Wat? Dat was mijn opa's bureau. Het is Dat heeft hij zelf gemaakt. Timmerman. Kijk, als je nou daar kijkt. Ach, kijk boven. nou wat. Dat is een Saab. Klopt dat? Nee, dat is een Jansen. Die heeft je vader Die heeft gemaakt? mijn vader gemaakt toen hij 22, 23 was. Van staal? Nee, polyester. Van polyester? Hij kreeg een foldertje hoe je een boot moest maken van polyester. En toen dacht hij, als je er een boot van kan maken, kun je ook een auto bouwen. Dus toen heeft hij een mal gemaakt, toen heeft hij die mal volgesmeerd en toen kwam die auto eruit. Hoe lang staat dat ding hier? Ja, dat staat al wel 20 jaar hierboven. Hij heeft ooit in het museum gestaan met Nederlandse autoontwerpers. Maar waarom doet hij niks mee? Ja, omdat toen hij hem bouwde, had hij al geen geld. Dus had hij al een Ja, verrot. maar nu is dat wat je hebt, dan wil je Had geld hij- voor jou weer verdiend. Ja, maar toen had hij het onderstel al verrot. Dus hij heeft een onderstel van een kever gepakt. En het schutbord van een Renault Floride. Want het open dak is ook van een Renault Floride. Het is toch uniek? En dan het grappige is dat heel veel mensen zeggen... die achterkant lijkt wel Opel GT. Alleen die bestond toen nog niet. Nee. Lenham, een beetje Lenham-achtig. En de voorkant was wel Jaguar, een beetje gebaseerd. Die lange neus. Man, dan kan hij de hele dag weer rondlopen. Doe je alsjeblieft niks veranderen hier? Nee. Nee, want Nico houdt namelijk niet zo van verandering. Wel van vakwerk. Vindt hij mooi. Wat zeg ik? Dat vindt hij prachtig. Dit nu nog schroefjes worden straks allemaal klinknagels. Ja, ja, En het oké. idee is... we hebben hem een beetje geïnspireerd op de Spitfire. Vliegtuig. Ja, vliegtuig. En dat is de inspiratiebron om deze Bentley te gaan bouwen. Dus eigenlijk een heel eigen ontwerp. Ja, en dan hebben we dat best wel ver doorgevoerd, want dit is de tankdop. En dit staat vroeger aan een geweer. Ja, maar die tankblok heb ik wel eens vaker gezien, deze. Dat kan niet. Dat is Ja, uniek. en dit soort heb ik wel Ja, gezien. dat soort heb je wel. Maar als je nou... Ik kan hem er nog even uithalen. Hij had ding helemaal zelf gemaakt. Helemaal zelf gemaakt. Dit is een kogel van een Spitfire. Dat is de beluchter. Mooi, hè? Ja, dat is wel leuk. En deze is gevonden in Deventer. In Deventer, echt waar? Ja, van 44. En de klant zegt, zo wil ik het hebben of heb jij hem een voorstel gedaan? Hoe werkt het dan? Ja, we gaan een tekening maken van een schets. En dan zegt hij, zo wil ik hem hebben. Zo wil ik hem hebben. En dan bouw je hem en dan door die tijd heen krijg je natuurlijk steeds andere ideeën erbij. Ja, dat is prachtig. Ik vertel toch goed. Ah, hier is de afwerkruimte. Hier doen we de spuiterij. Dat is ook wel leuk, hebben we ook gebouwd. Hij ook gebouwd. Eigenlijk jezelf? Eigenlijk heb ik niks met 2 wielen. Voor Nee, niet jezelf? voor mezelf, nee, voor een klant.
samen met de ontwerper. Maar het is het leuke verhaal, hè? Dit is een operatielamp. Die wielkast. Wou die man het zo hebben? Ja, dit is een ontwerper, een kunstenaar, die heeft dit ontworpen. Ik vind hem prachtig. En die tank is ook een straatlantaarn. Hij doet aan de vooroorlogse Indië denken. Ja, aan de Streamline. God, een mooi ding. Ik heb een hele dag filmen. Ik zie hier zoveel mooie details. Het is hier gewoon jaren 50, er is niks veranderd. Alleen wordt er vakwerk geleverd. Fantastisch.